Romy Schat had net onberne hersenletsel, maar rint op nij de onbeperkte Elfstedentocht. Ze start de eerste 10 kilometer waar ze een beetje van het gemeentehuis in Damwoudt af. En dat alle jaren mij een reden. Om de bekendbaarheid daarvan te maken, dan mensen kunnen te laten van, goh, ik al heb je een beperking, je kan wel meedoen. Ik heb ook een doel erachter om geld op te halen steeds maar voor Hersenletsel Nederland. En dan als doel om een theatergroep Hersenkronkels uit Zuid-Holland, om die naar regio Noord volgend jaar te krijgen op een familiedag. Naast Romy Schat dienen er ook 21 leerlingen van het speciaal voortzetonderwijs De Wingert mee. En als verrassing roen ik borgmeester Klaas Agricola mee. Omdat ik gewoon heel erg belangrijk vind om dit onder de aandacht van de meesten te brengen. Dus mensen met een fysieke beperking, die er direct bij en die kennen een heel soort. En ik heb vriend hier heb ik mooi gefietst, maar Popke uit Veenwouden, het weer geweldig. En ik zie van hoeveel energie zulke soort mensen ik hebben om hier om uit te doen. En een oor ik zie dit kennen wij ik. Voor Romy ziet het waar net hiondal mee. Minwaar had een soort invloed op haar. Maar ophouden, dat zil ze net. Volle meer oriëntatieproblemen, prikkels binnen erger, meer nekklachten. Dus het is al wat zwaarder dan op een mooie simmerdag. De eerste bui komt eraan.